Ja, het is gewoon het doen. Ik denk ook als ik dat een jaar of 2 jaar niet zou doen, om dan weer te herstarten, denk ik dat dus heel moeilijk zal zijn en dat het dan niet gaat. Ja, ik ben nu 72. Ik heb maandag geskiet. Dat ik wel dinsdagmorgen veel meer aan mijn kuiten en mijn knieën voelde dan ik in het verleden had. Dat heb je dus natuurlijk. Maar op zo'n bühne staan en dan 3 kwartier de mensen vermaken, nou, dat gaat makkelijk. En vooral omdat je dat zo vaak doet. Nee, dat gaat me nog wel goed af. Nou, ik denk dat het verschil maakt met een hoop nieuwe artiesten, dat kunnen zij ook niet helpen, dat ik niet alleen zanger ben, maar entertainer ook. En dat is wat een hoop artiesten nog moeten leren. Ik heb zelf vroeger wel eens gezegd, je leert het beste door in een kroeg te gaan staan, op het biljart, bij wijze van spreken. De mensen staan met de rug naar jou toe aan de bar. De mannen staan met een biertje in de hand met elkaar te lullen en naar de vrouwen te kijken. De vrouwen staan met een ander drankje in de hand en met elkaar te lullen en naar de mannen te kijken. En als jij dan op het biljart staat en jij ziet kans om ze om te laten draaien, de vrouwen en de mannen, en ze dan ook nog hun aandacht weten trekken, op welke manier dan ook, op een vrolijke manier, of dat je met een ballad iets doet, dan begint het al aardig te komen. Maar wie heeft ooit op een biljart? Ik heb vroeger bij wijze van spreken op een biljart gestaan, want zo ging het. En dan moest je de mensen entertainen. Ga weer nieuwe liedjes schrijven. Ja, Een gelukkig man heet dat album. Het is niet zo dat je het in de vuilnisbak gooit, maar Een gelukkig man. En ik ben een gelukkig man. Want ik ben nou hier en ik praat met jou. Ik heb mijn hond bij me. Sneeuw genoeg. We willen skiën. Er is nog een beetje pret te maken. Dus wat willen mensen nog meer? Ik ben een gelukkig man.